Welcome, Maagd. Oké, Maagd mensen, we gaan even kijken. Het is de maand van juni. Alright, Maagd, de eerste week hebben wij Unknown Shores, Unknown Avond. Dat betekent... Sorry, ik moet naar mijn bed. Oké, dat betekent dat New Horizon, nieuwe opportunities komt op voor jullie in de eerste week, oké? Tweede week, stormy boat, there is a storm, horizon conflicts, dat komt op voor jullie. Derde week is de meest positive, the mark of destiny, so some sort of a geluk. Sommige van jullie komen achter, wat is je destiny, waar moet je heen, oké? And then the Enchanted Adventure. Ooh, Joe. Wow, so isn't this? Ja. Dus, dames en heren, it is a positive month. Het is een maand. Het komt op het positieve. Daar is geld. Daar is rijkdom. Maar jullie hebben mee te maken met een ram, Leo boodschap, een person tussen de leeftijd van 18 en 25, 1845. Misschien is het een zus, een broer of zo. Je hebt ook mee te maken met de stiermaker of stenbok person tussen de leeftijd van 18 en 45. Je hebt ook mee te maken met de crave. Een crave is in een situatie alleen voor geld. Dus wees voorzichtig als je bent connected met een viscrave of scorpion. Deze person is alleen connected met jou voor geld. Nou, verdriet voor Elia buitenlanders. Mensen nou recognize wat Elia en hun buitenlander partner heeft gedaan. Teken een stiermaak of stenbogen. Dus heel veel mensen is nou van op de hoogte en recognize wat Elia buitenlander meisje, deze Elia buitenlander meisje, had een verkeer gehad met iemand dat sommige van jullie maak was connected met. En jullie maak nou kom achter dat deze persoon heb je gebruiken om some sort of informatie op te vragen voor een andere meisje of een andere vrouw. En gaf het aan ze verliefde en nou mensen kom achter wat deze persoon heeft gedaan. Dus het is een situatie waar jullie maak was in some sort of a connection met iemand. Maar deze persoon is niet eerlijk. Deze persoon is een leugenaar. Deze persoon lovebomb. Deze persoon heeft multiple mensen dat die play. Oké? En mensen nou komen achter wat deze persoon heeft gedaan. Is zoiets als iemand komt naar jou naartoe en zegt, hey, kan je accessen dit detail en dat detail? Ja, kennis van mij, ze heeft gevraagd om dat te doen. En je hebt het gedaan en toen kom je achter dat deze persoon heeft gelegen aan bedrikker. De persoon heeft niet gevraagd dat dat persoon moet data en informatie ophalen. Mensen recognize dat degene heeft het aan een leermeisje gegeven. Nou, deze leermeisje is nou kapot, verdriet voor deze leermeisje, omdat mensen recognize dat deze leermeisje is een leugenaar. Deze leermeisje, iemand dat is connected met sommige van jullie maag, vraag je soms soort van documentatie en informatie op te vragen. En je hebt het opgevraagd en gaf het aan de persoon. En de persoon gaf het aan de leermeisje, dat is hun zit met deze leermeisje te cheat tegen jullie maag. En jullie maag is nou achtergekomen. Dat iemand dat je was connected in een relatie is een criminal. Deze person is een leugenaar en a deceptive person. Deze person en zijn partner have some sort of a fraud or crime gedaan door jou te vragen om iets, some sort of a documentatie of informatie te access. En je gaf het aan de person. En now you recognize that the person gaf ik aan een extra liefde. Dat hun extra liefde. Dus diegene is een krok, een criminal. En nu ga je voor jezelf, omdat degene zat met een leermeisje in some sort of a relatie. De leermeisje heeft niks. Het is een whore, het is een prostitute. Degene houdt van whore en prostitute, oké?
Als iemand is een hoor of een prostitute, de persoon houdt van dat soort type. Deze meisje had niks, oké? Sommige van jullie mag gaat achterkomen dat een visgreep of scorpion is alleen connected met jou voor geld. Is zoiets als sommige van jullie is nou achtergekomen als het is een partner of iemand dat je connect met, dat deze persoon is alleen connected of praat met jou alleen omdat deze persoon is op zoek naar iets. Oké, deze persoon houdt van materialistic stability. Niks meer, niks minder. Jullie maagman heeft gelogen. Leugen over een standback person, verdriet. Jullie maagman heeft heel veel geld verloren door some sort of leugens en deceptiveness to career aan een stiermaak of standback vrouw op de licht. En je wordt gepakt hiervoor, oké? Je wordt echt gepakt. Mensen nou recognize dat een standback person had de waarheid. Mensen proberen een standback vrouw op te lichten uit of heel veel geld. Mensen nou recognize dat egene is zoals een groep mensen in een covenant of dat soort van situatie. En naast je als groep mensen proberen het standback vrouw op te lichten. En deze persoon krijgt some soort van bescherming van wat is gebeurd. Oké, is zoiets als deze persoon laten zien dat een groep mensen zijn gewoon whiteboard criminals. Oké. Deze mensen gaat round, connect met mensen wat ze kan dingen profiteren van. Iets come out waar iemand laat zien en vertel over een family of een groep mensen. Dat gaat gewoon om met mensen wat ze kan iets van profiteren. Je wordt succesvol over een ramely of boodschap. De person, deze person is een vriend of een kennis. Mensen recognize dat deze ramely of boodschap de person heeft een diefstal gepleegd. Yep. Deze person heeft een diefstal gepleegd. Een ramely of boodschap de person. Je wordt zeer succesvol over deze person. Deze person heeft een fraud gecreëerd en ze wordt opgepakt. Als je zoon, je broer, een vriend is een stier. Een stier wordt, een situatie wordt opgelost. Een jong stier maakt een stenboog. Soms zullen we oplossing komen in voor deze persoon. Sommige van jullie gaat recognize dat iemand dat je was connected met heeft gelegen aan bedrikker en had multiple connection, multiple relatie. Je komt daarachter, je gaat de persoon even wegzetten. Mensen recognize that a fish grave and scorpion person is alleen connected and will some sort of a new start en is op zoek naar papier. Oké, dus sommige van jullie dat is connected met een maagpersoon. Deze maagpersoon is echt materialistic. Oké, dus deze maagpersoon, deze fish grave of scorpion person is echt materialistic en is op zoek naar some sort of a new start en some sort of a papier. Oké. Er is conflicts met de groepen mensen. Heel veel van jullie maag heeft mee te maken met ramely of boodschatten. Stiermaak of stenboog. Visgrave of scorpion. Maar de stiermaak of stenboog, die hebben samen gewerkt en iets gedaan dat was niet door de boog. Alleen voor papier. En er is conflicts nou tussen either u en die mensen. Voor sommige van jullie zijn je kinderen. Als je kinderen zijn visgrave of scorpion, stiermaak of stenbok, daar is iets wat deze mensen uit collaboreren en doen. Een ramely of boodschap person gaat ze opgeven en vertelt de waarheid. Daar is conflict thuis, als jullie hebben kinderen, er is zwaar conflict thuis. Conflicts over een kind, dat soort of situatie komt uit. Dus ik zie geluk voor een maagkind of geluk voor je kind maag. Daar is geluk in een nieuwe start. Geluk om overkomen een situatie. Maagman, jullie maagman. Een scorpion gaat de waarheid vertellen over jullie maagman en wat jullie maagman heeft gedaan tegen hem en zijn moeder. Oké, dus als de moeder is een stiermaak of stenbok, een kind
gaat even de waarheid vertellen over wat je hebt tegen hem en zijn moeder gedaan, of haar moeder. Okay, now a kind is at a crossroad. A scorpion kind is at a crossroad. A scorpion kind wil some sort of a vrede in zijn leven. A scorpion kind is nou van op de hoogte over een situatie en wil even gaan praten met jou, oké? This is a fifth grade of scorpion, maar deze scorpion wil naar je toe komen en de waarheid vertellen. Een scorpion wil echt naar je toe komen en de waarheid vertellen. Vrede tussen u en een tweeling. Ik zie een scorpion en een tweeling wil vrede tussen u en ze hebben. Jullie maag is zoals deze zijn kinderen of jonge mensen. Wil some sort of a vrede tussen u en ze hebben. Okay? Whoever it is, whoever it affects you. Bescherming komt voor een coworker, een collega of een stiermaker of stenbok person. Omdat mensen nou recognize de leugens en deceptiveness of een stiermaker, stenbok person. Wat mensen proberen some sort of a chaos voor deze person te creëren. Sommige van jullie mag gaan nou echt achterkomen wat iemand dat je was connected with, afgedaan tegen een stiermaker of stenbok, wil gewoon deze person destiny veranderen met een Leo. En je komt daarachter omdat deze person gebruik je om some sort of data en informatie te access. Zodra je deze person kunt some sort of a start geven. Geluk is in deze maand voor jullie maag. Heel veel van jullie maag krijgt some sort of geluk. Een tweeling wil de waarheid tegen jou vertellen. Een tweeling wil echt de waarheid aan jou vertellen. Een tweeling nou recognize de leugens en deceptiveness. En een tweeling wil de waarheid vertellen. Dus als we kijken in de eerste week, verdriet voor een Ramley of Bolts got a person. A Ramley of Bolts got a person probeert te apply voor iets en het gaat niet lukken. Mensen is nou van op de hoogte wie een Ramley of Bolts got a person is en dat deze Ramley of Bolts got a person is niet eerlijk en oprecht, oké? Je moet er echt oppassen voor een Ramley of Bolts got a person. Dus geluk is hier omdat mensen nou recognize wat een stiermaker of stenbok man heeft gedaan. Deze stiermaker of stenbok is tussen de leeftijd van 18 en 45. Mensen nou recognize dat deze stier heeft gelegen en bedriegen. En de energie van een visgrave of scorpion heeft iets tegen een stiermaker of stenbok vrouw gedaan. En mensen nou komen achter dat een scorpion person was daarachter. Een scorpion person heeft deze young visgrave of scorpion iets te doen dat was niet door de boek. Er is heel veel conflicts en er is een situatie waar een jong deze komt op als familielid of vrienden of kennis. Eén is een stiermaker of stenbok, die ander is een visgrave of scorpion collaboreer en deed iets dat was niet door de bocht en mensen nou is nou van op de hoogte wat deze mensen hebben gedaan. There's some sort of a communicatie. Een tweeling wil de waarheid aan jou even gaan vertellen. Wie zijn tweeling is, wil gewoon de waarheid gaan vertellen. Een tweeling wil echt de waarheid gaan vertellen over een situatie. Een tweeling is nou van op de hoogte. Een tweeling recognize. Een tweeling wil gewoon eerlijk en oprecht naar sommige van jullie. Namaste.